je het wel wat nice beleven. Ik ga namelijk samen toe. Naar de ferry. Die is net diegene achter me stiekem, maar over de ferry. Naar Lombok. Australia. En Belanda. En de meesten gaan bij een snelle boot. En dat is eigenlijk nog wat duur. Het is beter niet natuurlijk op de Seaway. Dus ik ben de German Locals in de ferry. En dat duurt 4 à 5 uur. En ik weet van Henry van vorig jaar dat het toen het meer waar weer nog veel langer duurde. Maar ik zie het maar gewoon als een deel van de reis. En ze hebben me zeker geprobeerd te zeggen dat het net koe en dat ik een snelboot moest. Oftewel, ze wilden natuurlijk net dat ik bij de Good Cape boot ga. Nou, dus zit ik met mijn goede gedrag. Het is inmiddels jouw avond. En ik ben nog een stap verder. En ik heb geen idee wanneer ik ga. Ik heb wel gehoord dat mijn ferry waarschijnlijk stikken is. En wanneer de volgende is, dat weten ze net. Ik wil maar gewoon wachten. Dus hier zit ik oorloeren en nog geen idee hoe lang het langer duurt. Adem in, adem uit en wees geduldig. Het is ondertussen te horen, maar ik zit op de ferry. En iedereen moet draven in het water. Dus ik denk, nou ben ik me met me draven. Dus ik ga er maar uit achterom. En ik ben redelijk aan het begin. En nu weet ik waarom. Want als je binnenkomt, ik denk dat de dingen naast won. Maar iedereen die vecht dus om bed. Dus ik heb een bed. En dat is best relaxed. Want ik ben mooi iets in de morgen, zat je zeggen. En ik heb Famke naast me, voor de rest ben ik man hard. Nou, net helemaal, maar ik ben blij dat ik hier mooi ben en je kan mooi relaxen. Dus volgens mij moet ik net klaaien. Ik ben nu even de buiten weer rond te gaan, per Airpost. En ik geloof, als ik dit zo zeg, dat ik echt heel erg geluk heb dat ik een bed heb. De meeste hebben net hier zo'n stoel en die zitten ook op mijn groep. Dus lucky me, lucky me. Ik ben correct vanuit de ferry, maar een periode jongens mooi gaan omdat ik vanuit daar geen grap krijg. En nu ben ik morgen mooi gaan naar huis. En ik maak hier natuurlijk even zitten, even socializen. En wie is er achtergrond? Die vrouw, die is er. Riza. Risa. Ja. En die vrouw is er. Aziz. Ja. Mijn naam is Haji Kamal Bletia. Haji Kamal Bletia. And she's making a chicken? Mama? Ja, Rabita. Ah. Akres Monica. Nou, er gebeurt hier van alles en vooral daarbij vind ik het super interessant, want ze zeggen al ja, sorry, dat werd heel tijd naar die zoen. Want volgens mij hebben ze hier nog nooit een buitenlander zoen. Maar het is wel een mooi beleving. Ik ga er even terug en ze brengen mij naar Tetaba toe. Super leuk! En als ik vet erachter heb ik dit vet mooi uitzicht. We hebben even een pauze. Want het ruimt en het stroomt liek overal. Ik ben ondertussen in het huis beland van Risa. Want we zijn helemaal psyched teruggeruimd. Maar echt super super lief. Ik heb een kooksniet gekregen en lekker warm eten. En ja, echt super dankbaar om deze kerel. En ja, het is weer mijn ongeluk, weer een gelukje dat je zoiets moois mooi. Ja, super leuk. Dus als ik er een huis van ben, daar wie ze krijgen om bidden. En daarna boeten, naar het orenkamer, daar is nog een slipkamer. Ja, ik kan net alles zien, want het is natuurlijk een buffet. Maar ze zeiden zelf ook al, oh, daar maakt er een vlog van, hartstikke leuk. Doch het maar. Dus ik ben super dankbaar. Ik bleef hier net vannacht. Ik heb een bericht gekregen dat een paar mensen van de plek waar ik heen wil. Die gaan mij nou opheiden met de auto, want het ruimt verschrikkelijk. Dus het is wel een avontuurtje, maar
Dan kom je ook weer ergens. Goeiemorgen jongens. Dit is toch een prachtig begin van de dag. 12 vlindertjes in mijn tuin. Ja, want ik zit met mijn huisje zitten. Dit is mijn tuin. Dit is toch al geweldig. Ratata, ratata. Daar kom ik binnen. Hier heb ik butterfly pea. Dat is heel gezond om in de thee te doen. En ik heb dus die prachtige vlindertjes hier. I love it, I love it. Ze zijn echt heel mooi met peers en oranje. Maar ik zie mijn huis op zitten. Ja, ik heb gewoon een huis. Een huis. Mijn koelkast. En ik dacht eerst dat dit mijn bed weer. Maar dit is de wijnkamer, zeg maar. Dus hier kan ik zitten. Dan ga ik terug hierheen. Hè. Hier is mijn slipkamer. Check dan. Hoe heerlijk. En als ik dan deze door hier op mijn scope. Even ben ontlacht. Maar hier is mijn badkamer. Check dan. Wat een mooi plakje dat ik hier heb. En dan heb ik nog, en daarvan hoe ik dit huis, een keuken. Ja. Ik weet nog wel even zien hoe dit werkt. Want er binnen dus geen pannen. En alles is op slot zetten. Maar ik heb een keuken. En ja, zie je even het uitzicht. Ja, en een hele mooie libellen. Die ik graag naar boeten wil. Want hier kan ik naar boeten. En dit is mijn verandatje. Dat ik laten zitten ken. En dit uitzicht. Het uitzicht op de riesvelden. Hier een riesveld wat heel leeg is. En hier achter die grote planten. Dit riesveld. Pah, jongens. Dit is toch mooi. Het dagelijks leven in Kembankoning. Ik ben onderwijs, my link. En het is hier vol. Alright, oké. En het is gezellig vol, want het is 4 uur wist. En dat betekent dat alle moslims hier eten verzameling streetfood, omdat het haast op de zinnen deel gaat, daar mogen ze weer eten. De eerste dag van de Ramadan. En Link heeft nu mijn naam hierheen, want hij zei nou dit moest beleven. Al die mensen op de street hier. En ik heb me ooit heel erg erger onder drukte. Maar nu viel het als een gezamenlijk iets zo. We zijn net aan het haasten, maar iedereen is blij. Zo van, we moeten direct eten. Dus wij gaan haast ik wat eten helling. En voor de rest net ik het helemaal weer op je deel komen. Langzaam gewoon door de stritten om ergens te komen. Waar je eten krijgen. En de meesten gaan dus naar hun families, zitten ze. En sommigen gewoon bij hun favoriete tenties. En ik kijk dat het maar Ramadan is het dus volle goedkoper om op stritten te eten. Het is gewoon maar 1k of 5k. Dat is echt helemaal niks. Ah, 6 cent. En na Ramadan is het alles weer duur. Dus dan gaan ze weer thuis eten. Maar nou, maar Ramadan dan iets op stritten. Van de stritten. Dus eten net op stritten. Ja, sommigen misschien, maar de meesten die keep je dieren en die nemen het al je mooi in pakjes en papiertjes. En dan eten ze thuis. Dus sommigen nemen een soort al je. Siap. Sudah siap? Yeah. Oh no! I told you! Wait! Stop! Doe jij het dan? Wauw. Even een pauze. Mooi uitzicht over de vulkaan. What's the name of the volcano? Rinjani. Rinjani. Ja. Goedemorgen.
Ik ben van een mooi wekker van dit. De ries wordt oogsten en dus wordt de ries eruit slaan. Dus maak ik het vorige keer ik was een keer in functie aan letten. Net alleen nog mijn riesje, maar ik chilies, pepper, heel zo doorgrietjes. En wat een mooi uitzicht. Even een stap koen de boys. Je bent het gas al snijden, want het gas gaat naar de... Het is voor de kous, right? Ja, maar die bawa pulang ini. Malabula. Untuk saya bilang, nah. Yes. She want to bring home, dibawa pulang. Ah. Ini no dong, dit klampar ini. Om dulu kapal. Ja, we kennen er even net langs, dus het is even van alles nou wat gebeurt hier. Hè? Ja. But they collect the grass for the cows? For the cows, yeah. So they help each other there. Mata, they calling mata. This Yeah. is at the end. Kenal, mata ina kenal. More attractive. Wat is het mooi. En daar achter de wolken, daar is de vulkaan. Ja. And make a video so they will hear you too while you're Ja. talking. Right. Hey. We hebben een mooi uitzicht en dit is mij, krijg ik verteld, het is draaien elke keer, maar Dries. Dus deze stukjes ben ik begoen en dan wordt het dus dat felgrine zoals daar. En dan wordt het een beetje meer die kleur. En zodra het steeds maar gielig wordt, dan is het hartstikke en kan het raakt worden. En het gas wat ze voor de kei hebben, dat is dat groeit tussen die stukjes er al in. Dit is Lombok. Ze noemen aan stappen te dik. En nou, het is nou net zo erg. Maar als je het riet in het donker, dan is het best gevaarlijk. En hier zit alleen maar wat gat in de dik. Maar ze noemen aan en dan hebben we helemaal geen dik meer. Zo zie je het. Hier stapt de dik. Why they don't have a road here? Why is it not good? The government is not paying? Or Maybe the head of village. the head of village? Oh yeah. They have to inform So the head of village, he maybe Yeah. he does not He think doesn't this not- is yeah, important. correct. We binnen op een merken van groente en fruit. En het is vol, zijn super. Dus het is schuifelig om er doorheen te komen. En dan is er vervolgens van alles en nog wat te krijgen. En ik zie op ziek naar lokale groentes. Even een stuk pompoen. Voor de rest zullen we het wel eten. Niet. Ik betel hier niet heel. En ze had het daarin propt en hier. Okay. En dan vervolgens, ja, wat doe je dan? I want to see how she does this. Iets de watelswegen. En het giet weer mooi zo'n mooi gewichtje. En te zien hoe ze dat doet. Ik ben hier een sauskoek mooi zien. Mooi, te krijgen een koekenklaas van ik. En dan heb je sipel, garlic, knoflook, kurkuma, macadamia nutten en kokosmoken. En dan even zo lekker smashen. En, en droege siepeltjes. En we maken een vet lekker sausje. Goed onthouden, goed het al met. Het sausje is nou weer fried. En dan gaat de rest van de kokosmoken erin. Het ziet er echt wel heel lekker uit. What is the name of this sauce again? Sauce Ja, wat sauce? olah ragi putih. Hola, ragi puti. Ja. Kokkerellen in de keuken. De groenten en wat groenten onder het roerbakken. En eerst giet dit sausje terug. Dat heb ik samen met Link maken. Die had het voor mij familieleerd. En het heet ola ola. En het is super lekker. Dus ik maak je een soort van zeende groenten, mooi sausje doen. En je hebt eigenlijk geen ries bij, maar of de weet je dat ken, maar dat heb ik even eten.
Dus dat doen we toen, Ries. En Wiels heb ik echt super lief. Heb ik een glas vol, ja shit, gaat net. S-boa kregen van Link. Want ja, het is Ramadan, dus zodra de zinnen ondergiet, dan mooi zij eten. En dan starten ze eerst mooi een glas vol S-boa. En dat is dus eigenlijk fruitwetter. Het is kokoswetter, mooi stukjes fruit erin. Meestal ik aardig wat zoeken, maar hij is hier net zo vol zoeker. Oh, super lekker. En dat kreeg ik, aangezien, zij vieren het. Dus aangezien ik dit toevallig weer vier ik het mooi, mocht ik een glasje hebben. Dus zij geven lekker mooi in de lokale tradities. En lekker kokkerellen.